Als we gaan kijken naar een vloer, ja, tegen wat hoort die te kunnen? In de eerste plaats tegen voetverkeer. Hè. Dus een vraag die heel veel terugkomt in de showroom of op beurzen is bijvoorbeeld: kan ik mijn schoenen aandoen op die gietvloer? Dat klinkt heel banaal, maar dat is uiteindelijk wel een vraag die heel vaak terugkomt en niet onterecht. Zeker als bijvoorbeeld boven in een project gekozen wordt ten aanzien van vergelijkend met een houten vloer. Ja, je wil die toch in de eerste plaats niet gaan beschadigen. Nu, als we kijken naar schoenen en alle loopverkeer, ja, dat is natuurlijk geen enkel probleem. Ik zeg altijd, dit zijn vloeren. In de eerste plaats ontwikkeld voor een dagdagelijks gebruik. We passen die ook toe in commerciële projecten waar dan honderden mensen per dag over de vloer kunnen komen. Dus thuis bij ons bijvoorbeeld gaan wij ook geen schoenen uitdoen. En Het is hier een ook vloer. niet. En de showroom vragen we ook niet aan onze En klanten in om de de showroom ook schoenen niet. uit te doen. Nee. Dus uiteindelijk, dat vormt geen enkel probleem. De vloersystemen onderling gaan zich daar iets anders gaan gedragen, want bijvoorbeeld waar krasresistentie bereikt wordt, want krasresistentie is natuurlijk een heel belangrijk onderdeel van elk vloersysteem, Ja. daar gaat de mellow is zacht, is flexibel. Dat is eigenlijk een vloer, als we spreken over het loopcomfort. Ja, je kan die iets wat gaan indrukken. Ja. Je kan daar effectief dus een afdruk maken met je nagel of met een voorwerp. Ja. En dat veert terug perfect in zijn oorspronkelijke vorm. Dus uiteindelijk tot 500 kilo per vierkante centimeter drukpuntbelasting veert terug. Dat betekent, ja, in de praktijk kan je daar de zwaarste kasten op gaan zetten, dat vormt geen enkel probleem. En de Socrete zal dan niet indrukbaar zijn, maar toch ook uitzonderlijk slijtvast zijn. We hebben daar andere proeven die dit zeer mooi aantonen, onder andere met slijttesten. Ja. Een vloer moet uiteraard kunnen bewandeld worden, en met schoenen en in alle mogelijke omstandigheden. En dat kunnen ze zeker. En naar onderhoud toe hebben we zelfs een isobetadine test gedaan op onze Socrete. Ja, het is ondertussen wat een urban legend geworden. Hè. Het is een verhaal die veel naar boven komt, maar dat is inderdaad zo. Uiteindelijk in het testen van het vloersysteem ga je zo ver mogelijk om te kijken wat kan gebeuren in de praktijk. Wel, wij hebben hier bijvoorbeeld, op een gegeven moment waren we gechallenged van een architect die zei van ja, wijn testen en koffie, allemaal boeiend, maar kan dat ook tegen isobetadine? Ja, had ik dan persoonlijk niet verwacht. We hebben het wel getest dan. Ja, dat hebben we Dus gedaan. de zondagavond hebben we daar in feite een plasje opgemaakt met isobetadine. We hebben dat laten indrogen en dat is weggepoetst geweest op donderdag met water en een melamine-sponsje. Dus in feite zelfs zonder onze eigen onderhoudsproducten, want we hebben een onderhoudslijn die daar perfect op afgestemd is, hebben we die vlek kunnen verwijderen uit de Socrete. Ja. Super.